Als ik niet oplet, dan ligt mijn bureau binnen de kortste keren vol met papieren, rekeningen, ziektebriefjes. Ja, en op een gegeven moment moet daar toch iets mee gebeuren. En ik doe dat meestal via het FACT-principe. FACT, dat staat voor File, Act, Toss. Dus klasseren, doe er iets mee en gooi weg. Als ik daarmee begin, maak ik meestal eerst 3 hoopjes. Papieren die je niet meer nodig hebt, zoals brochures, reclamefolders. Papieren waar je nog iets mee moet doen. Facturen die je moet betalen. Papieren die je moet bijhouden, zoals verzekeringspapieren. Zo, nu heb ik 3 hoopjes en ik begin bij file of klasseren. Zoals papieren van de verzekering. We nemen onze kaft, die duidelijk gelabeld is. Daar zie je verzekering. En dan kunnen we dat gewoon overzichtelijk opbergen. Die papieren die zijn netjes opgeborgen. Dan zijn we bij act of doe er iets mee. En dat doe ik meteen, want kijk, ik heb hier een ziektebriefje. Daar moet nog een klevertje op. En die gaat de pot dus in. Zo, dat leggen we apart. Dan... ja, dat zijn allemaal facturen. Die leg ik al klaar op mijn computer. Zo kan ik die straks online betalen. En dan komt het leuke gedeelte, TOS of weggooien. Dat is allemaal weg te gooien. Reclamefolders. Zo, we hebben alles overzichtelijk gesorteerd en geclasseerd. Ik kan u zeggen, mijn FACT-principe heeft weer prima werk geleverd. En nu moet ik zelf ook nog een beetje werken, want ik moet de facturen betalen.